Nadia, wat is het? Nadia, Pijn. waar Ik is, krijg niet alsjeblieft. waar is die pillen? Er is niks meer pillen niet. Nadia, ontspan. Ontspan. Begon ik maak. Maar udah Ricky. Waar het met Nadia? Het gaat niet zo goed met haar niet. Je was in school, waarom? Ik stress al de hele dag. Ik kom van die kliniek ook af. Die kliniek heeft echt pillen niet. Die pillen is ook klaar. Wat? Kliniek is useless, man. Ik stress al de hele dag. Ons het de hele dag aangezet. Honger gezet. Honger. Net op de kom krijg die mensen zeggen hij heeft pillen niet. Die pillen is duur. Dan ga ik maar in college los en familie op werk zoeken. Zij kan niet die college lossen. Nou, wie gaan we Nadia pillen kopen? Ik heb niet een keuze gehad nie. Ik moest uit die werk gelost het om naar Nadia te kijken. En nou sukkel ons. Niet zo ras hier, ras op Nadia's kop. Sorry. Je hebt een plan. Wat is het plan? Ze kan die laptop aan verkopen. Nie eens kan je die laptop verkopen. Ze weet iets dat aan je dood maakt. Nu, hoe gaan we het maken? Want het is aan een kiezen. Ze weet dat man is bij over zijn laptop. Ze kan niet eigenlijk verkopen. Dan moet je niet meer klaar doen, man. Want ons moet voor Amerika als ik koop. Zij weet dat die laptop bij hem geleerd. Hij gaat zijn laptop hem zoeken. Ik ken al ons Richard. Richard, wat kom maar hier? Kijk jou eigen huis. Wat waar je oor gusto string broers? Ik kom al in mijn laptop, man. Wat gaan we doen? Die laptop. Wat zoekt die laptop hier? Ik heb toestemming gevraagd bij mij. Moet ik aan je toestemming ook vragen? Hallo, luister hier. Ons twee samen. Je moet waar van mij hoor je. Mijn broer is op college. Toen denk ik goed om van mijn laptop te lenen. Denk je waar je niet? Die mensen zoeken net geld via mens. Bro, die vroeg me jam. Je moet mij nog mooi verstaan. Ik kom eerste. Hierdie mensen, hulle gaan niks weer bij jou krijgen. Niks. Hoor je van mij? Oké, babe. Kom eens lopen. Wat is het voor jou? Rowan! Waar is die man nou, joh? Richard, kom maar als je gestuurd is. Want zijn zuster is bij ziek. Ze leert haar pap ziek in die kamer. Was de hele dag bij de kliniek geweest. De kliniek zei hij heeft die pillen niet. En die pillen is klaar. Je weet die pillen is duur. Geef iets aan. Ze iets honger. Alles. Hallo. Wat is iets? Kijk, hier ons niet gekomen voor geld, die niet. Ik zoek mijn laptop. Wat? Ik zoek mijn guys een laptop. Wat? Dat is mijn jonge man die niet. Dat is Hallo. onze broer die. Hallo. Ik praat niet met jullie. Ga naar je laptop. Die man heeft die laptop geleend. Bij hem. Mannen. Ik waar niet. Kijk hier. Jullie lijkt geld, nee? Jullie lijkt geld. Als ons hier komt, dan wordt het geld. Deze mensen blijven weg. Ons blijven weg. Maar wat moet hij gebruiken als hij college toe gaat? Wat moet hij gebruiken? Ik waar niet. Jullie gaan niks weer krijgen. Niks. Je hoort je van mij. Richard, wil je niet die vrouw loszien? Ze maken net jullie leven die aan Zij elkaar. staan, die zijn nog niks. Kijk hier. Ik praat vol. En hoor hier. Hij nodig iemand wat hem kan zeggen. Ik is in zijn leven. Ik werk met zijn geld. Hoor jullie van mij? Mannen, jullie warm is nu. Iemand in een laptop. Dat is maar gaan. En dat is de laatste dat ons weer hier komt. Dus kom niet meer hier. Zij maakt mij naar, vrouw mens. Ze laat hier zo'n kind samen. Ja, je bent net die geld zitten hier. Zie je die geld? Als mijn achterkoopsalaris. Wat? Hoe bedoel jij wat? Denk je hier is sexy body, als voor niet. Ja, je gaat voor mij dat aantrekken. En ik weet niet wat ze die willen maken. Richard, ze gaan nog niks zeggen. Jullie warm is nog, man. Ik praat voor hem. Je man maar je laptop, maar het mag gaan. Achterkopsalaris. Mijn broer zit gedaan. Ricky, haal die man zijn laptop. Van vandaag af, het zijn niet weer mijn broer. Ach, gaan.
Ek daw maar rito wanneer sa man sa laptop kia. Nadia! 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 Huta! Huta! Nadia! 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 Nadia, is er wakker? Wat gaan aan, joh? Waarom ga je hier nog aan? Nadia! Waarom met zo'n misses, Hey! man? Dat is wat Waarom met misses, man? Hey! Waarom met misses, man? Nadia! Nadia! Word wakker alsjeblieft! Nadia! Huta! Nadia! Ek voel hier pulsie, het is te laat. Asibari! Laat wat? Asibari! Nadia! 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 Word wakker! Yo! Just toch, man. Hier. Nadia! Alsjeblieft! Word wakker! Nadia! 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 Word wakker! Wat gaan hier aan? Lijkt je nog dood? Nadia! Kom aan, Sadir. Dia! Jai! Ajir jauh! Ajir kan lihat para salu ti ko biru ti. Dat is jammer. Ik weet gewoon niet dat ik terugdraai. Het is te laat man! Het is te laat! Vroeger met die was een keer elkaar maakt, man. Ik was jammer. Ik heb die geweten zo erg stukje. Anders strijd ons gejouw. Yo!